Er is geen straf die recht doet aan de feiten die gepleegd zijn. Dat is natuurlijk ook al aan de orde geweest tijdens de zitting. Maar binnen de marges van wat mogelijk is, is dit een straf waar ze wel mee kunnen leven. De rechtbank zegt ook, het is niet volledig helder geworden op basis van de verklaring van Michael P. Wat er nou exact is gebeurd in de laatste momenten van het leven van Anna Faber. Hoe denkt de familie daarover? Ja, de familie vindt het heel fijn dat de rechtbank dat heeft uitgesproken. De rechtbank heeft sowieso met heel veel respect gesproken over de familie en over hun aandeel in deze strafzaak. Dat vinden ze heel waardevol, daar zijn ze heel blij mee. En ja, dat er ook nu erkend is inderdaad door de rechtbank dat de verdachte toch echt leugenachtig verklaard heeft. Of in ieder geval dat er heel veel vragen zijn over zijn verklaring en dat het allemaal niet helemaal lijkt te kloppen. Dat is voor de familie ook heel fijn om daarin van de rechtbank de bevestiging te krijgen. De advocaten van Michael P. hebben aangegeven dat ze mogelijk nog in hoger beroep gaan. Daar is nog geen zekerheid over. Hoe denkt de familie daarover, over een eventueel hoger beroep? Nou, de familie hoopt heel erg dat er geen hoger beroep komt. Dat ze met het vonnis van de rechtbank deze zaak kunnen sluiten. En dat ze in ieder geval de strafzaak achter zich kunnen laten. Er komen nog allerlei onderzoeken van de diverse ministeries, van de Onderzoeksraad voor de Veiligheid. Maar het zou heel fijn zijn als de strafzaak hiermee tot een einde komt.